Ze binnen nog aan het leren, maar draaien al elke dag mooi in het bedrijfsleven. Studenten logistiek onder Friese Poort worden in de Westereen klaarstoomd voor het echte werk. Normaal doseerden we dit uit een boekje. Dat we zeiden, kijk, dit is een pompkar en dit is de order en zo gaan we het doen. Maar nu is het echt. En er is ook een echte klant die het ontvangt. Studenten mogen ook zelf prijzen bepalen van de ondernemers. Ook wel een heel uniek aspect. En ze kunnen alle statistieken natuurlijk aan de achterkant zien. Dus je ziet ook wat er met omzetten gebeurt. Met hoeveelheden die verkocht worden, tegen welke prijzen het verkocht worden. Een van de klanten is Bibliotheken Noord-Friesland. De studenten plastificeren boeken voordat ze in de bieb komen. Ook verwerken ze bestellingen voor een grote webwinkel. Van magazine tot versturen, de studenten doen alles zelfs. Dat is wel iets wat het wel echt oors maken dan orenopleidingen. Je leest het hier echt wassen dat het letter op die werk echt broeken kist. En dat is dan weer oors dan bij oors kwam. We moeten nog in het magazine bezig, we moeten nog heel wat boeken dingen worden, dus we worden nog wel druk te jood. De ondernemers binnen wie is maar de gearworking. Siert Henk de Bruin had al jaren ondervinding en deelt hij graag met de studenten. Ik zeg ik altijd tegen de jongens, ik neem je mee in het avontuur. En dat is het ondernemen. Ik weet nooit naartoe de dag van morgen eruit uitziet. En het is heel mooi om de jongens zo uiteindelijk mee te nemen. De focus lijkt op de praktijk. Maar de studenten krijgen daarnaast echt theorieles. Nooit rijden hier, maar ze volslijn daaruit wijzen op het echte werkleven. Dan zijn ze klaargestoomd voor onder andere ook teamleider. Zodat ze in andere bedrijven de logistiek kunnen gaan aansturen. En ik denk dat ze vanuit deze vorm van onderwijs in ieder geval een goede basis hebben om straks in het andere vormen van logistiek hun weg te vinden.